allerliefste. Dat ik hier eindelijk tegenover je sta, is iets waarvan ik de laatste jaren van heb gedroomd. En je aanzoek kwam natuurlijk ook echt als een totale verrassing. Dat heb ik niet een paar keer gevraagd aan je. Hoor ik mijn dochter? Ja, zeker weten. Ik ben zo ontzettend trots op jou. Hoe jij alles voor mijn kinderen doet is bizar. Ik beloof dat ik voor de rest van mijn leven van je zal houden. Ik beloof dat ik voor de rest van mijn leven je zal laten lachen. Ik beloof dat ik nu eindelijk stop met boete roepen als FC Utrecht scoort. Wat hier nu voor me staat, is pure schoonheid. Ik ben verliefd geworden op je heerlijke lach. En je bent zowel van binnen als van buiten perfect. Het leuke aan jou vind ik dat je zo lief, oprecht en eerlijk bent met alles. Behalve met Monopoly dan. Ik ben ontzettend blij dat we 4 jaar geleden dit avontuur zijn aangegaan. Dat we alles hebben overwonnen en dat ik nu hier eindelijk sta. Hoe bijzonder dat we dit mogen meemaken met Liv en Wolf. Je bent echt een familiemens en staat altijd voor iedereen klaar. Ik geniet ervan om elke dag weer met je te lachen en je af en toe te irriteren. Ik geniet ervan om elke nacht mijn been en arm over je te leggen. Waarop jij vervolgens zegt, je bent echt te zwaar. En gaan we dit nou elke avond krijgen? Ja, dat gaat gebeuren, schat. Wat is hierop jouw antwoord? Jazeker. Ja. Jullie zijn getrouwd. I'll be here for you. I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble and drag you down. I want you to know. Wat ik het allermooiste van jou vind, is dat je alles doet voor iedereen zonder me over na te denken. Of dat dit een nadeel is van jou. Je bent er altijd. En dat is waarom ik zoveel geluk heb dat jij mijn man wordt. Ik ben echt super trots op deze vrouw en ik weet dat ik voor altijd met je samen moet zijn. We can't climb, we're crossing over.